Ja, ik weet niet wat gaan aan met die reporter van mij vandaag. Dat is net boefbaaf, dus hier biesbeen alweer gaar. En biesbeen koek. Vriendin, David zegt biesbeen koek. Gevaarlijk, jong. Ja, maar vriendin, nou, wat gaan we aan met die pot? Wat is die story nou? Ik ken mijn potten in die jaren, ik is een oude koeker. Dan heeft mijn potten wordt vastgezet. Mijn potten wordt aangejaagd, kom ik noem het maar zo. Wat vriendin, wat is jouw story? Ik heb die story en al wat ik zeg is, die is mijn property. Mijn potten wordt aangejaagd. Ik weet niet wie jagelen niet. Ik heb die naam genoemd. Elke keer als jij vlees kook, dan ga jij als je hier aan gaan zien. Lijkt me, jij kent die vrienden niet. Wat is jouw story? Waarom? Ik ken vrienden. Moet je zo boeken mee staan. Al wat ik even jou zeg is, mijn potten wordt aangejaagd. Hoe voelt je? En opeens, hoe komt waar het nou? Waar? Wie gaan met jouw potten zitten aanjagen? Jij maakt je potten aan! Elke keer als ik hier zit, dan ga jij aan door vlees vreten. Nou, ik dacht die pap maakt. Toen kwam die pap kast er zo water vandaag. Toen hadden die zitten aangaan. Hoe vreten wat nou? Zo kast er zo vandaag koffie. Mijn pot wordt aangejaagd. Ik ken u. Ik zal maar lopen. Ik kan maar lopen. Daar is er maar lopen. Mijn potten wordt aangejaagd. Daarom dacht ik dat ik jou nu. Maar recht. Jij bent aan het zoeken. Hoe ik pas kom weg. Jij bent aan het zoeken. Hoe ik pas kom weg. En recht. Gang. Nou moet ik wel van mijn pas kom weg. Nou moet ik daarvan doen. Maar jij was zo niet van hoe ik kom weg. Gang. Ah ja, dat is mij eens niet. Dat is mij eens niet. Hier gaan. Gang. Loop. En je voeten wippen met tenen niet. Echt zeg zo. Loop. Je betaalt hier zijn krachtje te gaan. Mijn pot, ik ken mijn potten. Mijn potten nog nooit zo vandaag een koekie. Dan raak ik kwaad. Dus even je hebt hier gezegd. Mijn potten wordt aangejaagd. Elke aan zit je hier. En je lief. Je lief. Als net zo cool naar je lief toe. Als ik kom hier raak naar ik kom weg zoals je lief. En aan de avond is dan moet je drank hier. Dan kom je van mijn paskombersen. Dan gaan we eens maar zo. Klaar vet gevoel. Dan praat je van paskombersen. Mijn potten wordt aangejaagd. En ik ken mijn potten. Ik weet wanneer hij mijn potten op een eier. En wanneer hij op een eier niet. Hij binnen kan nooit zo goed. Ga koekje dat nog als bis binnen. Ik ga me jezelf aan doen. Hij pot wordt zacht gezet. En vannacht zacht gezet. Ik heb mijn kajens gaan. Je wil zeker nou nog maar die kajens zeggen. Toen moest ik het laten gaan. Mijn potten wordt aangejaagd. Ik ken een pot wat op zijn eigen koek. Ik ken een pot. Nou moet die wereld door ik het pas kom beheersen. Maar jij dat zo niet van roeien. Bloedroeien pas kom beheersen. Jij. Je dat s'avonds brengen roeien kom beheersen. Hij bloedroeien. Nou kom praat je van hij snapt. Ik snapt pas. Moet ik met boos. Waarom maak je? Je wacht aan die. Je wacht.